Hallo allemaal, ik ben Nathalie. Ik ga jullie weer een heel leuk verhaaltje voorlezen. Dat gaat over een meisje dat heel graag een cowboymeisje wilt zijn. En de titel van het boek is ook Ik wil een cowboymeisje zijn. Ik wil geen braaf meisje zijn. Brave meisjes hebben maar een heel saai leven. Stil binnenspelen kan ik niet. Ik hou van zon en regen. Ik wil geen meisje zijn dat altijd netjes doet. Een cowboymeisje wil ik zijn. Papa, vind je dat goed? Ik wil niet naar school toe gaan, saai leren in een klas. Ik wil ook geen meisje zijn dat houdt van schone was. Ik wil achter wilde paarden aan en werpen met een touw. Ik wil een cowboymeisje zijn en doen waar ik van hou. Ik wil zwerven over de prairie en 's nachts slapen onder de maan. Gewoon een cowboymeisje zijn. Ik wil weg, hier gauw vandaan. Ik drijf mijn vee bijeen en luister naar elk dier. Ik zie jonge wolfjes spelen in het gras bij de rivier. En ik kijk liever naar de sterren dan naar de grote stad. Ik wil een cowboymeisje zijn. Papa, hoe vind je dat? Op een heel oud sloopterrein woont een zwerfhond in de derry. En als ik mijn ogen stevig dichtknijp, is ze net mijn bonte merrie. Ik draag mijn glimmende laarzen met sporen en op mijn hoofd een cowboyhoed. Ik vertrek naar het Wilde Westen. Vandaag ga ik weg, voorgoed. De stad is veel te klein voor mij. Ik ga nu naar mijn paard en vee. Papa, ik word een cowboymeisje. Waarom ga je ook niet mee? Nou, ik ben benieuwd of papa meegaat met haar. Jullie gaan lekker slapen, maar eerst gaan we even de lichtjes uitblazen. Doen jullie weer mee? Ik tel tot 3. 1, 2, 3. Welterusten allemaal.